On a windy day like this, a cigarette butt tossed from a car into a mulch pile can jump to this grass and to the building. Ow! Oh my God. Donc je n'ai qu'une chose à vous dire. Het paasevenement van Nederland georganiseerd. Zeelkampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Zeelkampen? Als je de mooiste... Dat gaat niet goed. Deze kant op. O Quintaguinho começou, juizão. Bate logo pra essa menina.